De minister van regionale ontwikkeling en ondervoorzitter van de BEP, Edgar Diekan, heeft gisteren tijdens een persconferentie beloofd om de betalingsachterstanden bij de traditionele gezagsdragers in te lopen. De traditionele gezagsdragers die recht hebben op een honorarium, hebben deze sinds 2017 niet ontvangen. Atrasani Samkan die ook toen attack door een aantal ontwikkelingen van BEPSA, boeit die tak a terugval voor economie, hoe beko abi, tapuan soto, structureel fasie, wat achterstand in een betaling voor een honorarium voor de traditionele gezagsdragers. En dat atoor dat die websa in het tempo 2017, 18, komit 18, voor een deel van de kiesmoni per kas. Sa u do, lek ministerie, u losse op, in een fasie tak u fenin een partner, wan bangi sang yepunu bidens mas ana be bankrekening fu denka abi bankrekening en vanaf van moment dat ino ans mana be achterstand moro sambe tan ete na takubem abuan wan achterstand in a piste sang ator dat no beseti en ook to a mundi sadape a wikidi sadape u draigo kis wan pis money pe u bigi lopen achterstand dat in ook to. De minister van regionale ontwikkeling, tevens ondervoorzitter van de BEP, Edgar Diekan. Gisteren tijdens een persconferentie in verband met de 46e verjaardag van de partij.